Slachtoffers van de toeslagenaffaire hebben jaren later nog steeds last van de gevolgen. Ik heb geleerd om te overleven. En ik wil graag leven. En dat is eigenlijk de doel voor de toekomst op dit moment. En verder in deze uitzending. Opgepakte jongeren weer op vrije voeten. En wie heeft er nog 1000 vierkante meter beschikbaar? Goedenavond. Er zijn excuses gemaakt. Een kabinet is ervoor opgestapt en alle gedupeerden kregen alvast €30.000 compensatie. Maar ondanks de toezeggingen gaan nog altijd meer dan 100 Zeeuwen gebukt onder de gevolgen van de toeslagenaffaire. En een van hen is Fatima uit Hulst. Door de nasleep verloor ze haar baan en haar huis. En de al toegezegde €30.000 vergoedt maar een klein deel van de schade. Ze wil om privéredenen niet herkenbaar in beeld, maar ze wil wel haar verhaal doen. Want Fatima wil dat iedereen weet wat haar gezin is aangedaan. De basis hadden wij niet. En dat neem ik ze enorm kwalijk. Dat kunnen ze niet herstellen met 30.000, met miljoenen kunnen ze dat niet herstellen. En dat is de reden dat ik wil mijn verhaal delen. Als alleenstaande werkende moeder had Fatima recht op kinderopvangtoeslag. Maar in 2013 ging het mis. Ze moest alles in één klap terugbetalen. Ineens krijg ik gewoon brieven dat zeg maar alle mijn toeslagen worden stopgezet en wordt verrekend. De reden van weet ik nog steeds niet. Dus je weet nog steeds niet wat je eigenlijk nou precies fout had gedaan? Nee. In de ogen van de belasting? Nee. Al die tijd dacht Fatima dat ze het zelf verkeerd had gedaan. Tot in de afgelopen jaren aan het licht kwam dat zij niet de enige was die dit overkwam. Alles en iedereen faalde bij de toeslagenaffaire. Mensen met een dubbele nationaliteit werden extra gecontroleerd. Als het hele systeem heeft gefaald, kan alleen gezamenlijk verantwoordelijkheid worden gedragen. In Zeeland gaat het om meer dan 100 gedupeerden. De meeste komen hier vandaan, de gemeente Vlissingen. En dan zou je denken dat die wetenschap, dat er zoveel anderen zijn die dit ook overkomen is, dat troost biedt voor Fatima. Maar niets is minder waar. Bij mij is dat het verwerken dat ik gedupeerd ben, is moeilijker dan die 9 jaar die ik heb geleefd. Met een moeilijke situatie, maar ik wist niet wie de dader was. Of waarom ik die moeilijke tijden had. Zolang de Belastingdienst niet alle geleden schade vergoedt en weigert om inzage te geven in haar dossier, is het voor Fatima allesbehalve voorbij. Toch probeert ze zo goed en zo kwaad als dat kan haar leven weer op te pakken. Ik heb geleerd om te overleven. En ik wil graag leven. En dat is eigenlijk de doel voor de toekomst op dit moment. De 11 jongeren uit Arnhem-Muiden die tijdens de nieuwjaarsnacht werden aangehouden zijn allemaal weer op vrije voeten. Dat meldt de politie. De mannen tussen de 16 en 27 jaar oud zouden agenten hebben beledigd tijdens de jaarwisseling. De schade van afgelopen jaarwisseling is nog goed zichtbaar. Brandplekken op de stoep en bij de beveiligingscamera hierachter. Dat is vast te stellen, maar hoe Arnhem-Muiden terugkijkt op de jaarwisseling is wat lastiger. We hebben tientallen mensen gesproken en bijna niemand wil op camera reageren hierover. Sommigen zeggen dat het wel oorlog leek toen de ME hier ingreep. En anderen zeggen bang te zijn voor represailles als ze toch iets voor de camera zouden zeggen. Eén iemand durfde het wel. Ik wist dat er wel iets zou gaan gebeuren, maar niet zo erg. Ik vind het niet echt kunnen dat je gewoon zomaar dingen gaat gooien naar ME en zo. De politie is nog op zoek naar camerabeelden en getuigen. Bij een ongeluk op de N57 bij Middelburg zijn aan het begin van de middag een vrouw en een kind gewond geraakt. Bij het ongeluk bij het Damport Aquaduct waren 2 auto's betrokken. Omdat er in eerste instantie vanuit werd gegaan dat de personen bekneld zouden zitten, werd ook de brandweer opgeroepen. Het kind is afgevoerd met de traumahelikopter en over de oorzaak van het ongeval en over de ernst van de verwondingen is nog niks bekend. De noodopvang voor asielzoekers in de marinekazerne in Vlissingen gaat in maart open. Het was de bedoeling dat de eerste vluchtelingen deze maand al in Vlissingen aan zouden komen. Maar de voormalige kazerne is nog niet geschikt voor de opvang en moet eerst nog worden verbouwd. In de noodopvang worden 350 mensen gehuisvest voor een periode van een half jaar.
En basisscholen, middelbare scholen en de buitenschoolse opvang gaan volgende week weer open voor alle leerlingen. Dat heeft het kabinet vanmiddag besloten, na een advies van het Outbreak Management Team. Wel zullen er veiligheidsmaatregelen blijven gelden, zoals preventief testen vanaf groep 6. En het mbo, hbo-onderwijs en universiteiten blijven vooralsnog wel gesloten. In Middelburg is een 26-jarige man aangehouden voor de overval op een supermarkt in Goes op oudjaarsavond. De winkel werd vlak voor sluitingstijd overvallen. De man bedreigde de medewerkers met een mes en ging er met een onbekend geldbedrag vandoor. Bij de overval is niemand gewond geraakt. En de verdachte zit nu nog vast voor verhoor. En er zijn wel meer oude Zeeuwse munten die een heruitgave verdienen, vindt conservator Rien Sandersen. Hij zegt dit naar aanleiding van deze zogenoemde scheepjesschelling uit 1754... die opnieuw wordt uitgegeven door de Koninklijke Nederlandse Munt. Denarius was de munteenheid van de Romeinen. Dat was een zilveren munt die echt in het hele Romeinse Rijk in omloop was. En de scheepjesschelling die nu opnieuw wordt uitgegeven is vanaf februari verkrijgbaar voor tussen de 100 en 3000 euro. Januari is traditiegetrouw een drukke periode voor sportscholen. Het is het moment waarop veel mensen met goede voornemens beginnen met sporten. Maar voor het tweede jaar op rij zijn de sportscholen in deze voor hen cruciale tijd dicht. Gesproken zit je in een maand januari, mensen met goede voornemens, dan zit je toch wel gauw op de 50 aanmeldingen. Dus ja, die lopen we allemaal mis. Dat is echt bizar. Maar goed, ja, we doen er weinig aan, hè. 10 Pond geeft nu online lessen, maar die maken de gemiste inkomsten niet goed. Of we het eindstreep gaan halen, wie zal het zeggen? We weten het niet. We hopen dat heel veel mensen ons trouw blijven. En gelukkig doen ook heel veel mensen dat. Daar zijn we heel dankbaar voor. Maar ja, we wachten het af. Het zal heel erg van de 14 januari afhangen, denk ik ook. Want tot dan zijn de huidige maatregelen van kracht. En in de loop van volgende week wordt bekend of de maatregelen worden verlengd of niet. De beslissing kwam voor de vrijwilligers van Panorama Walcheren als een donderslag bij heldere hemel. Van de een op de andere dag kregen ze van de gemeente Vlissingen te horen dat ze hun stek in de voormalige machinefabriek moeten verlaten. De gemeente wil het complex renoveren en een andere bestemming geven. Dus moeten de vrijwilligers op stel en sprong een andere bestemming zien te vinden voor hun meterslange schilderijen. Je denkt dat je in gesprek bent, je denkt dat er nog wel wat ruimte is. En in één keer, aboepata, boem, we gaan eruit. Het nieuws kwam bij alle vrijwilligers hard aan. Ja, shit. Balen. Als je dan echt hoort dat het definitief is, dan houdt het eigenlijk een beetje op. En dan denk je, waar moeten we nu naartoe? En nu moet je eigenlijk met een mes op de keel heel snel naar een nieuwe locatie. En hebben we die niet voor 15 januari, dan is het seizoen verloren. André Colette is vrijwilliger van het eerste uur. Vol passie leidt hij bezoekers rond tussen de enorme schilderijen. Ja, ik hoop zo lang als ik kan nog hier te mogen werken. Ik denk dat we wel kunnen zeggen dat uw hart hier ligt. Dat kan ik wel stellen, ja. Het is jammer. We zullen ermee moeten leven. En als we wat anders krijgen, dan pakken we het weer op. Maar voor nu vind ik het heel jammer. Volgens de vrijwilligers groeit de populariteit van Panorama Walcheren met de jaren. Ze zien ook steeds meer buitenlandse toeristen langskomen. Die verbazen zich iedere keer weer over al het moois wat hier te zien is. Bijna onwerkelijk. Je staat gewoon ineens midden in Domburg. En 2 minuten later sta je ineens in Veren. Dat zijn ongelooflijke dingen. Voor 15 januari moet er een nieuwe locatie gevonden zijn. Leo doet daarom graag een dringende oproep. Nou mensen, mocht je een hele mooie locatie op Walcheren hebben, want het is Panorama Walcheren, dus het is zeker dat we op Walcheren moeten blijven, dan houden we ons aanbevolen. Heb je een mooie locatie, 1000 vierkante meter voortijdelijk of voor vast, dan houden we ons zeer aanbevolen. Nou, het zou natuurlijk heel jammer zijn dat dit verloren gaat allemaal. Dus ja, zo'n mooi plaatje. Ja. Voor heel Walcheren, maar ook voor heel Nederland.
Hoewel het er vanmorgen niet op leek, bleef het vandaag wel droog met af en toe zon zelfs en een stevige zuidwestenwind, dat dan weer ook. En de komende dagen wordt het langzaam frisser. Morgen maximaal 9 graden en later in de week nog lager met maximum van rond de 6 graden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.